Wandelen met jou over padden en door bossen. Genieten van de natuur en de mensen. Welkom wandelvrienden op etappe 2 van het Krijtlandpad. Vandaag wandel ik van Gulpen naar Vaals. Ik heb mijn auto in Vaals geparkeerd en met OV naar Gulpen. En start nu aan deel 2 van het Krijtlandpad. Ik laat me weer verrassen wat ik allemaal tegenkom. Ik zou zeggen, wandel en geniet met me mee. En tot straks. Weer een prachtig stukje Limburgse natuur. Met achter mij, ik zal even draaien. Daar zien we de Gulpenberg, waar ik net vandaan kom. Het zonnetje komt door. Het wordt weer een mooie wandeldag. Ik zou zeggen, tot straks.
de nacht van 27 op 28 april 1944, 6 weken voor de invasie, deden 144 Britse bommenwerpers een aanval op het grote spoorwegemplacement bij Monsen. De formatie werd onderschept door Duitse jagers die 15 toestellen neerschoten. 1 bommenwerper stortte hier neer bij Tijdens. Daarbij kwamen 4 leden van de bemanning om. Ze rustten op het kerkhof aan de Tongerseweg in Maastricht.
zitten we er bijna op voor vandaag. Het was een mooie wandeling door het Limburgse landschap. Ik heb enorm genoten. Ik hoop dat jullie ook mooi gevonden hebben. En ik zie je graag op een volgende wandeling.